Zeeuws onderzoek wijst uit, eenzaamheid heeft grote gevolgen voor ouderen. Mensen kunnen probleemgedrag krijgen. De gezondheid van mensen gaat sterk achteruit. Dus het is echt wel heel schadelijk. En verder vandaag. In Hulst is een haven gevonden. En wie krijgt er geld en wie niet? Goedenavond. Sinds commissaris van de Koning Hugo de Jonge erover is begonnen, gaat het er overal over. Hoe ziet Zeeland eruit in 2050? En meestal gaat het dan meteen over dat we meer inwoners moeten krijgen. Maar misschien wel minstens zo belangrijk is hoe onze ouderen gezond oud worden in 2050. En eenzaamheid blijkt daarbij een belangrijke rol te spelen. Het is een van de resultaten uit nieuw Zeeuws onderzoek. We gaan naar verslaggever Eva van der Welen. Eva, jij was vandaag op een symposium waar het ging over dat onderzoek. Wat zijn nou precies de resultaten? Ja, het komt er eigenlijk kort gezegd op neer dat eenzaamheid heel erg slecht is voor de gezondheid van ouderen. Het onderzoek is gedaan bij 3 verschillende zorginstellingen en de eerste resultaten zijn nu naar buiten gekomen. En daarin staat ook dat als mensen bijvoorbeeld verhuizen naar een tehuis, dat ze dan extra kwetsbaar zijn. Dus er moet op ze gelet worden en dat wordt bijvoorbeeld ook al gedaan in Terneuzen. Hoi Nelly. Bij woonzorgcentrum Maxima in Terneuzen haalt verzorgende Joyce bewoner Nelly Riemens op voor de koffie. Die kant op, hè? Hier en in andere verpleeghuizen in Zeeland loopt een 5-jarig onderzoek naar eenzaamheid. Voelt u zich wel eens alleen of eenzaam? Ja. Eenzaamheid kan flinke gezondheidsklachten opleveren, zoals mentale problemen. En dat heeft grote gevolgen. Kijk, pak de zuster ook een kopje. Dan kom ik er even bij zitten. Mensen kunnen probleemgedrag krijgen. De gezondheid van mensen gaat sterk achteruit. Dus het is echt wel heel schadelijk. Hier in Terneuzen is al veel aandacht voor eenzaamheid. Op het moment dat we bijvoorbeeld iets op de kamer gaan leggen, dan vragen ze wel eens van, heb je tijd voor een praatje voor me? En om dan een beetje te voorkomen, halen we haar tijdens de koffiemomenten en de eetmomenten, nemen we haar mee naar hier. En als we dan bijvoorbeeld nog een spelletje willen doen en ze wil al opstaan, dan zeggen we, goh, we gaan nog een spelletje doen. Ja, mevrouw geniet daarvan. Die weet veel, die een gezellig praatje maken, en Nelly. En dus een spelletje doen, met de bal rollen en sjoelen. Het onderzoek wijst uit hoe eenzaamheid in de toekomst het beste bestreden kan worden. Het gaat dan niet alleen om sociale momenten, maar ook om je als oudere nog nuttig te voelen, zegt de onderzoeker. Om een persoon te zijn die een betekenis heeft, die een bepaalde rol heeft, die misschien, waar mensen soms af en toe op kunnen leunen, bijvoorbeeld door een grapje of een advies. Het onderzoek is volgend jaar klaar, met erin zowel aanbevelingen voor zorgpersoneel als voor familie en instellingen. Dan kom ik je straks weer halen voor het eten, goed? Dus kijken wat we gaan eten, alsjeblieft, hè, lieverd. Eva, wat is nou de teneur tijdens zo'n symposium? Zijn mensen bezorgd over de toekomst van de ouderenzorg? Reden voor zorgen is er zeker, want er zijn steeds meer 65-plussers en dat worden er de komende jaren alleen maar meer en die hebben ook steeds meer zorg nodig. En daarbij komt ook nog het personeelstekort kijken. Dat groeit ook alleen maar. In de provincie Zeeland is eigenlijk het meeste personeelstekort en als je gaat kijken naar 2030, dan is er een personeelstekort van 7500 mensen in de zorg. Volop problemen, zijn er ook oplossingen? Ja, er werd vandaag ook gesproken over dat we meer mensen naar de provincie toe moeten halen. Nou ja, meer handjes, maar er wordt ook gekeken naar technologie en bijvoorbeeld AI, kunstmatige intelligentie, om dat in te zetten. En er zal meer een beroep gedaan moeten worden op mantelzorgers. En we moeten ook echt naar onszelf kijken. Hoe kunnen we onszelf zo lang mogelijk gezond houden en goed voor onszelf zorgen? Eva van der Welen vanuit de ZB in Middelburg, dankjewel. Het Openbaar Ministerie verdenkt de bedrijfstop van Dame van veel meer strafbare feiten dan tot nu toe bekend was. Het gaat om omkoping en valsheid in geschriften, maar dan in een veel groter aantal landen. Dat schrijft het NRC, die de telastenlegging inzag. Maandag is de eerste zitting van de rechtszaak tegen scheepswerf Dame, met ook een vestiging in Vlissingen. Bij een hobbypluimveehouder in Terholen is vogelgriep vastgesteld. Dat meldt het ministerie van Landbouw. Het gaat om 87 kippen, eenden en kalkoenen.
Ze worden gedood om de verdere verspreiding van het virus te voorkomen. In een zone van 10 kilometer rondom Ter Holen liggen 5 professionele pluimveebedrijven. Voor hen geldt een vervoersverbod en een ophokplicht. Hobbyhouders in het gebied moeten hun dieren afschermen de komende tijd. De pompoenwinkel in Geersdijk heeft vanmiddag de Zeeuwse Erftrofee 2025 gewonnen. Jaarlijks wordt die prijs uitgereikt aan het erf dat een sieraad is voor het Zeeuwse landschap. Ruim 10 jaar geleden heeft de familie van der Zweep de oude werktuigenschuur uit 1890 gerenoveerd en geprofessionaliseerd. Inmiddels herbergt de schuur een boerderijwinkel met workshop en vergaderruimte en een terras. En dit is sloeproeien en het Vlissingse team Schone Waardin is gepromoveerd na een sterk seizoen naar de Eredivisie. Toen gisterochtend het nieuws kwam dat we gepromoveerd waren, toen was de ontlading groot natuurlijk. En het ongeloof ook wel een beetje van, goh, wauw, dat we dit hebben gepresteerd. De groepsapp ontplofte, zullen we maar zeggen. Maar hoe presteert het team volgend jaar als ze een klasse hoger uitkomen? Ja, ik denk dat we heel blij mogen zijn als we ons kunnen handhaven in deze klasse. Dat zal wel fantastisch zijn. Daarom focust het team zich vooral op hetgeen waar ze goed in zijn. Vooral lol blijven maken, want als we lol maken, dan zijn we op ons best. En dan komen de prestaties ook vanzelf. Op de plek waar 2 appartementencomplexen moeten komen, aan de Stationsweg in Hulst, is onverwachts een stukje teruggevonden van een eeuwenoude haven. Archeologen ontdekten er een matte structuur, dijklichamen en houten palen uit de 17e eeuw. De palen en de planken die u ziet achter mij, dat zijn de rest nog van de kade die hier gelegen heeft, waar de boten op aangemeerd hebben. En dan nog dieper in de put, waar dat die palen op rusten. Dat zijn eigenlijk matten gemaakt van takken, bij elkaar gehouden bij vlechtwerk, om een dijk op te bouwen, om ervoor te zorgen dat de oever stevig was voor de haven. Jullie hebben die oude haven heel mooi blootgelegd. Maar wat gaat er nu mee gebeuren? Wordt dat in beeld gebracht, dus we nemen daar foto's van. We meten dat in met de GPS, we beschrijven het allemaal. Maar de rest wordt allemaal weggegraven en wordt weggedaan. Maar is dat niet zonde? Ja, aan zich wel, maar als wij komen, dan wordt het ook weggegraven. Dus voordat het eruit gaat, zeg maar, krijgen wij even de kans om dit allemaal in beeld te brengen. En op de plek van die oude haven moeten dus appartementencomplexen komen die in begin 2027 klaar moeten zijn. De cultuurpot voor de komende 3 jaar is verdeeld. De provinciale subsidies voor theater en muziek, bij elkaar 6 miljoen euro, zijn vandaag bekendgemaakt. En daar zitten verrassende nieuwkomers bij. Ik was natuurlijk in totale jubelstemming. Het was enorm spannend. We zijn natuurlijk een relatief nieuw festival. En we hebben met deze subsidie echt de mogelijkheid om een culturele organisatie op te zetten. En dit geeft ons gewoon zoveel vertrouwen. En ook omdat je voelt, de waarde wordt ervan ingezien. Dus we hebben echt bestaansrecht. Van het Hoogtijfestival in Goede naar de andere kant van de provincie, naar Brouwershaven, die voor de concerten in de Nicolaaskerk 150.000 euro gekregen hebben. Het is een combinatie van alles. We gebruiken het historische erfgoed, namelijk de Nicolaaskerk in Brouwershaven. We zorgen voor een unieke concertserie met wereldberoemde muzikanten en een talentenafdeling. Ook grote vreugde bij Kamerorkest Tij, die hun subsidie meer dan verdubbeld zien. Nou, daar zijn we ontzettend blij mee. Maar ik denk dat het ook maatschappelijk een hele grote bijdrage kan leveren aan de cultuur. Dat kost geld en wil je die stap maken, en dat gaan we met alle energie doen en alle enthousiasme. En dan zal je zien dat er iets blijvend komt te staan. Daarom ben ik zo blij dat het voor 3 jaar is, zodat we dat echt het programma kunnen uitrollen en straks op eigen benen verder kunnen. We praten erover verder met verslaggever Anke Tanihatu. Anke, blije gezichten allemaal in deze reportage, maar er waren vast ook mensen teleurgesteld. Ja, want er waren 29 aanvragers en er zijn maar 13 aanvragers gehonoreerd. Dus dat betekent dat toch heel veel mensen teleurgesteld zijn. Bijvoorbeeld Jeugdtheaterschool Zeeland had extra geld gevraagd voor een grote rondtoerende theaterproductie. Ging niet door. De Oostkerk in Middelburg heeft extra geld gevraagd. Dus een substantiële subsidie voor 3 jaar. Ging ook niet door. Grauwrock, het popfestival in Grauw.
ook niks. Dus er zijn ook verliezers, als je dat zo kunt zeggen. Ja. Ja, ik moest bij cultuursubsidies toch ook meteen denken aan het Zeeland Nazomerfestival van Theaterhuis Zeeland. Die zaten natuurlijk nogal in mineur de afgelopen jaren. Ja, die hebben echt een rotjaar achter de rug. Was er voor hen nu goed nieuws? Nou, zij zijn natuurlijk al afgeslankt. Ze zijn een nieuwe weg ingeslagen. En voor die nieuwe weg hadden ze €600.000 per jaar gevraagd voor de komende 3 jaar. En dat hebben ze gekregen, dus die zijn blij. Gelukkig. Andere opvallende dingen nog? Ja, er waren eigenlijk... Ik heel opvallend vond, is van die 6 miljoen, het is een enorm bedrag, gaat 2,5 miljoen naar klassieke muziek en allerlei projecten door heel de provincie. Opvallend. Beeldende kunst daarentegen ben ik helemaal niet tegengekomen. En ook daar was een budget voor bijna 6 ton. En of die dan gewoon niet aan de criteria voldeden of dat ze niet aangevraagd hebben, dat antwoord moet ik je schuldig blijven. Maar het viel me wel op, geen beeldende kunst zit erin. En last but not least, de regiospreiding, ook altijd heel belangrijk. Want in het verleden was er nog wel eens commentaar dat er te weinig naar Schouwen-Duiveland ging of naar Zeeuws-Vlaanderen. Alles gaat naar Middelburg. Ja, maar dat hebben we nu kunnen zien alvast in Brouwershaven en in Goede. Maar ze hebben daar goed naar gekeken, dat je er in heel Zeeland van kunt genieten. Maar dat er ook naar de randen van de provincie wordt gekeken. Mooi zo, Anke, dankjewel. Het was winters vanochtend met winterse buien. Mooie winterse plaatjes dus door de sneeuwval. Overdag ook nog een paar winterse buien. En het was waterkoud vandaag. Morgen dan kunnen we beginnen met wat mist. Wees gewaarschuwd, daarna vrij veel zon. Het blijft een lange tijd droog, ongeveer 6 graden. Na morgen blijft het vrij koud. En zondag is er opnieuw kans op winterse neerslag. Tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws. Dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens je voor nu nog een heel mooie donderdagavond.